opleiding opgevoed met van je hebt met heel origineel materiaal te maken, waarin eigenlijk iets uitstraalt vanuit het verleden wat je zoveel mogelijk moet behouden. Dus ja, met alle voorzichtigheid moet je dus eigenlijk ook zo'n boek benaderen van ja, wat heb ik daar, wat vertelt het, wat voor soort geschiedenis heeft dat boek en dat probeer je zoveel mogelijk in stand te houden. Dus de ethiek is eigenlijk van ja, bewaar wat je hebt zoveel mogelijk en gooi niet zomaar wat weg. De belangrijkste eigenschap van een restaurator is eigenlijk dat je ja, heel veel geduld moet hebben. Je hebt met iets te maken wat niet zomaar even klaar is. Een nieuw bandje heb je zomaar in elkaar geflanst, zeg maar, om het zo te zeggen. Als je de techniek leert, maar je moet gewoon met het materiaal omgaan wat heel weerbarstig is. Je moet iets restaureren wat eigenlijk niet meewerkt, zeg maar. Dus je moet eigenlijk ook heel fijngevoelig zijn. Je moet toch echt de ambacht door de tijd heen leren. Eerst ga ik het boek bekijken. Wat er eigenlijk, hoe het eruit ziet, wat er allemaal aan mankeert. Want het gaat natuurlijk om een boek restaureren of conserveren. En dan ga ik een plan maken. Ga kijken van wat moet er aan gebeuren, wat moet minimaal aan het boek gebeuren. Dat ga ik dan beschrijven. En dan gaan we wat foto's maken, zodat er ook wat details naar voren komen. Zodat je ook kunt zien wat, nou ja, hoe het boek ervoor stond voordat het gerestaureerd werd. Daarna ga ik dus het boek demonteren en dan haal ik dus de onderdeeltjes die nog gebruikt moeten worden, omdat het bij het boek hoort, worden gewoon apart in een envelop bewaard. En dan ga ik dus vooral ook zorgen dat alle onderdelen goed op zijn plaats straks ook weer komen, dus die moet ik gewoon heel goed geregistreerd hebben. En dan ja, wordt zo'n hele boek uit elkaar gehaald en dan ga je dus eigenlijk alle onderdelen los van elkaar bekijken wat je eraan kunt doen. Dus eerst ga ik kijken hoe het boekblok helemaal weer in orde kan gemaakt worden. Dus de volgende fase is dus eerst repareren van de losse bladzijden en daarna moet het boek ook weer helemaal in elkaar. Dus er komen dus allemaal weer losse mapjes die in elkaar vallen, dat noemen we katerns. En zo'n hele boek bestaat uit ja, misschien 20 of 40 of 80 of 100 katerns. En die moeten allemaal weer genaaid worden op de wijze zoals het boek ook eerder genaaid was. Zoveel mogelijk het originele materiaal wat het boek ook is, zeg maar, proberen we te gebruiken. Dus als we oud lompenpapier hebben, gebruiken we als er toevoegingen zijn ook oud lompenpapier. En proberen we zoveel mogelijk ook in de kleurstelling van het papier zelf bijvoorbeeld te doen. Maar ook met het leer is het zo dat er ontbreken stukken leer. Dan wordt er gewoon gekeken wat voor soort leer is het. Is het kalfsleer? Dan voegen we weer kalfsleer toe als het nodig is om dat sterker te maken. En we proberen ook een beetje de kleur goed te krijgen zoals het boek zelf eruit ziet. Zodat het ook een beetje de uitstraling van een mooi boek heeft. Gereedschap waarin je dus eigenlijk ja, de dingen bewerkt. Hè. Er zijn gewoon messen, dunne mesjes, schalpenmesjes, vouwbeentjes om dingen te vouwen, scharen om te knippen. Nou ja, zo divers ook bijvoorbeeld gewichten van stenen of van zakken om iets te laten drogen. Ondersteuning voor papier als je dat bijvoorbeeld gaat dubleren of aanstukken. Dan heb je dus een bepaald soort dragers nodig, want papier wordt gewoon ook over het algemeen helemaal nat gemaakt, het wordt gespoeld, noem maar op. Dus er komt heel veel bij kijken en dan heb je dus dat soort gereedschappen allemaal nodig. Hoe ouder het boek is, hoe meer we eigenlijk blijven bij vooral het handwerk. Maar als we bijvoorbeeld een nieuwere versie boek hebben die bijvoorbeeld ook al in eerdere tijd gewoon op de machine genaaid zijn, hebben we hier dus ook een bepaalde naaimachine, wat ook nog deels handelijk met hand gedaan wordt, zeg maar het is toch wat machinaal. Er wordt gewoon genaaid, de katerns aan elkaar genaaid. Ook als een boek bijgesneden moet worden, omdat er gewoon nou ja, gevouwen is en nooit open geweest is, dan gaan we hebben een snijmachine en snijden we dat boek gewoon bij. Maar dat doe je vooral niet met vooral hele oude boeken. Stel dat je bijvoorbeeld een snede hebt die mooi verguld is.
mooi ja, origineel is, dan ga je echt niet dat wegsnijden. Nee, dan probeer je zoveel mogelijk dat originele boek te houden. Ik hoop dat de collega's in ieder geval zullen zien dat ik misschien met een bepaalde terughoudendheid iets heb gerestaureerd. Van nou, niet vooruitstrevend zijn, probeer maar zo min mogelijk te doen. En dat ze ook wel de kwaliteit zien wat er is gebeurd. Hè. Dat uiteindelijk wordt zo'n boek toch weer gebruikt. En ja, er zal een bepaalde schade ontstaan, maar dat ze zien van die restauratie, dat is goed gebeurd.